yes? Kan ik een yes krijgen? Jongens? Maar ik hoor niet meer het buien van het boy tot het kraaien van de haan. Zo'n tijd, Ik ben een boerenzoon en die wil eigenlijk geen boer worden. De huid verwacht het wel dat ik boer word, maar ja, ik wil dat niet. Ik wil eigenlijk wat van de wereld zien. Ik wil op zee. Uiteindelijk doe ik dat ook en nou ja, dan blijkt dat Minke, mijn vriendin, nou ja, hoogzwanger is. Maar dat weet ik dus niet. Het gaat over de liefde tussen ons ook. Maar ook de liefde voor het land hier natuurlijk. En voor de Westhoek en het beeld. Ja. Het is zo, ik vergeet eigenlijk de liefde voor het land. En dan ga ik vat. Omdat ik vatwees ben en dan wil ik nog meer zien. En dan kom ik op eens achter wat ik mis. Hier. En daar beseft inderdaad van wat het eigenlijk mist. Ja. En niet alleen de liefde voor die vrouw en voor die kind. Nee. Want dat wees dan natuurlijk niet. Dan mis ik alles hier. Ja. Zeg dat krijg ik niet met die mens. Ja, maar waarom dat niet? In feite komt een droom uit. In het jaar dat het beeld opgaan is in Waardhoek, wouden wij het beeld nou een keer op elkaar zetten. Nou, hoe mooi is het om het op deze manier te doen, met het schitterende uitzicht, het decor, de speulers, de bouwers, nou ja, noem maar op. Met name de schouders eronder en jongens, we maken er een prachtstuk van. Wij staan hier bij de Diek op een uniek plek, want het is nog nooit eerder gebeurd dat er niet op een losspul op deze locatie achter de Diek plak vond het. Wol op het zeediek, maar dan net op het water zelf. Nou, en dat is uniek aan deze locatie en dat vertaalt het verhaal echt werd het hier op een losspul overgeeft. Wat zegt nou? Waarom dan? Waarom gaat het nu? De verwevenheid met het slik, met het wat hier. En al die mensen die nou metspelen, hebben dat. Dat houdt ook in dat er een paar meedoen die eigenlijk geen ervaring hebben. En het zijn wel allemaal amateurs, maar er zijn gewoon bij die echt totaal nooit eerder dit een hebben. En dat is natuurlijk ook een risico. Nou ja, neem nou Sjoerd, de hoofdrolspeler. Totaal niet een ervaren toneelspel, helemaal niet. Maar toen ik ermee bezig was en dat stuk geschreven heb, op een of andere manier moest ik steeds aan Sjoerd denken. En waarom? Ja, dat weet ik niet. Het komt in je hoofd en dan... ik kon hem een klein beetje, omdat natuurlijk hij komt uit de streek. En ja, ik zei, het is heel raar, toen heb ik hem maar gewoon beld. Ik zei, ik weet niet waarom, ik moet aan die denken. Hij is een echte Bilkert, hij heeft ook een kop van een Bilkert. Een hele charismatische kop en uitstraling. Dus ik denk, ik waag gewoon een gok. Misschien krijg ik hem zover. En hij reageerde zo enthousiast. Ik ben een stuk een boerenzoon, maar ik ben het echt ook een boerenzoon. Ik ben een stuk een kaatser en ik ben ook een kaatser. Dus in die zin zit er heel veel raakvlakken. En dan kun je heel snel verplaatsen in de persoon. Dan ben ik wel aardig nuchter, dus dat heeft wel even tijd nodig. Maar ja, ik kan nou wel zeggen dat ik me jelle voel. Zeg maar. Ja. Ja, ik ben natuurlijk opgegroeid. Mijn huid is een beeldkap, mijn mem, de beeldse muziek die mijn huid maakt. Ja. Dus daar ben je met opgegroeid, dus dat zit er ook echt in. Oh, je voelt. Ja. Laat ze maar even. Laat ze maar even alleen. Het is zelfs zo dat alle uitvieringen, volgens mij, als de uitvieringen die nou plant binnen, al uitverkocht binnen. Ja, wat zou dat oer wat dit losmaakt in de meerskip? Nou, ik denk dat dat alles zaait. Dat het, we zijn eigenlijk hebben wij niet eens superveel aan PR. Nou, natuurlijk wel wat dingetjes, maar eigenlijk is het posterplakken zou van een week of zo pas gebeuren. En eigenlijk is het niet eens meer nodig, want het, ja, blijkbaar spreekt het de mensen aan. Ik denk natuurlijk ook wel, we hebben een hele mooie poster, die hebben we vast zien en dat is ook ons boekie. Die brengt al zo goed die sfeer teweeg. En ik denk dat dat mensen aanspreekt. Er werd ook al gezegd van, het is net een filmposter. ook al is sfeervol, het is bij die, die foto is het. We krijgen een repetitiesjoen. Wat voor gevoel hier je erbij doet het krek kleren weer? Emotie. En nou weer hoor. Oh jong, geweldig. De siers die speulers, maar niet alleen, de siers staat ook. En we wouden het hier doen laten, we wouden het hier opvoeren laten, met die vogels, met die lucht, met het hele uitzicht hier. Ja, dit vertolkt uiteindelijk het gevoel waar we met elkaar hebben.